what they're telling me is pretty typical for a Saturday morning, Saturday afternoon. However, to the left hand of me, if you look at the Metairie area, you can see the westbound lane is really starting to back up. People that are heading out of town are starting to back up. They have officers on hand trying to wave traffic through, so don't slow down. The tolls have been lifted because of Hurricane Katrina. We are under a tornado watch through noon today, so through noon this afternoon. In Louisiana, Alabama, and Mississippi. That allows the Federal Emergency Management Agency to coordinate all disaster relief efforts. We will do everything in our power to help the people and the communities affected by this storm. But in the case of Baton Rouge, and part of the reason, quite frankly, we're here. Old St. Helena, St. James, St. John the Baptist, St. Tammany, Tangipahoa, Upper Jefferson. Oh man, can you hear it? Gotta close up again. Woo! Mother Nature's a mad mammy jammer. I don't believe it. There goes a boat. There goes another. That poor guy just built that house over there. He's going down. Look at that mess. Whoa, baby. That's all. Look at that. Oh, Jesus Christ. Got a tidal wave coming. Get the hell out of here, I see it. It don't look good for the home team. Comes up the front door, broke the front door. Son of a bitch. The house is a total loss, I guess. I wonder if insurance will pay for this. I don't know. Oh no! There were 4 houses over there. Now they're gone, all 4 of them. Oh man! 4 houses gone. Look at the lake out there. I got a good view of the lake now. Lord have mercy, Lord have mercy on me. Yes, Lord have mercy, Lord have mercy on me. Yes, I wish someone would tell me where my good luck charm can be. Yes, let me tell you something, what I'm going to do. Yes, let me tell you something, baby, what I'm going to do. Yes, I'ma buy me a one-way ticket. Yes, and leave this town to you. We hebben wel één ding geleerd. Heel veel geduld te hebben. Heel veel geduld. In alles. Vooral in FEMA-matters. Vlak voor de orkaan toesloeg evacueerde het echtpaar Schuler naar familie in North Carolina. Het tijdelijk verblijf duurde aanmerkelijk langer omdat Rudy Schuler een chemokuur moest ondergaan. Water kwam misschien tot iets over de electrical outlets, maar omdat we niet thuis waren, is de schimmel omhoog getrokken. En dat zijn een van de hazards waar ik beslist weg van moet blijven toen. Nou, en het huis bleef gesloten? Het huis bleef gesloten, dus de schimmel went alsmaar omhoog. Yeah. En dit is onze zogenaamde den. Onze huiskamer. Familiekamer. Is het niet een beetje bevreemdend dat u eigenlijk een heel nieuw huis heeft nu? Ja, een beetje waar. Ja.
Maar we moeten er ook voor betalen. Ja, Iemand zei, oh je hebt lekker een nieuw huis. Ja, dat is wel zo, maar we moeten ervoor betalen. Omdat we onderverzekerd zijn. Want we hebben hier 37 jaar gewoond en daar is nooit een vloed geweest. Ondanks het gedwongen verblijf in een trailer prijst het echtpaar zich gelukkig. We hebben het ook niet zo kwaad gehad, hè. We zijn aan de westkant we liggen aan de westkant van de city. En de hurricane is aan de oostkant geweest. Voornamelijk over Slidell. De grens van Mississippi en Louisiana. In Metairie en omgeving is een groot deel van de bewoners teruggekeerd en is de verwachting dat het herstel van de huizen niet lang meer zal duren. Voor New Orleans en de oostelijk gelegen plaatsen is de situatie totaal anders. De stad heeft grotendeels onder water gestaan en het plaatsje Slidell werd door een metershoge vloedgolf getroffen toen de orkaan Katrina het water in het Pontchartrain-meer tot ver over de oevers stuwde. Jerry de Gruyter kon net op tijd zijn gezin in veiligheid brengen. We're in Slidell, Louisiana, which is about 15 minutes east of the city of New Orleans, downtown New Orleans. And we're right on Lake Pontchartrain. That's where I live. And we had 20 to 30 foot tidal surge that came through here during Hurricane Katrina. Jerry verloor daarbij zijn computerzaak en autowerkplaats. Thanks to FEMA, who responded probably 8 months too late with everyone here. But now we took a nice, beautiful neighborhood and turned it into Trailer City. And FEMA, of course, gives you the trailers and is charging the federal government a ton of money, which, so in return, we taxpayers are actually paying for this. But unfortunately, my wife had 2 heart attacks and had another one after the storm. And we kept waiting on the trailers to come, and because we moved at 5 different times, 5 different homes, until we settled on this one. And we were never offered a trailer because part of FEMA's program was a disaster, and there was such a great demand for the trailers. And now they're offering me the trailers every week, and I'm like, I don't want the trailer anymore. Give it to someone that needs it. Gezamenlijk rijden we naar het voormalige huis van de familie de Gruyter dat door de vloedgolf is getroffen. Hey baby, you rebuilding? Are you rebuilding or moving? You still don't know? You got your FEMA trailer though. Op de veranda van zijn oude huis in Slidell doet hij een bijzondere ontdekking. Oh, that's my American flag. This was my old American flag. It made it through. And you see from the bottom. Don't tell me you don't know the words of it. I don't know all of them, but I do know Oh Beautiful America the Beautiful. I know that one. I know that one really well. Okay. But anyway, can you believe this flag made it through? Het 2 verdiepingen hoge huis blijkt de redding te zijn geweest voor zijn achterburen. They swam from the backyard. The parents were kicking this swimming pool. It's filled with air. It's a plastic swimming pool, you know, for little kids, you know. And they filled it up. They had it filled up with air, and put their little babies in there, and they swam from that backyard over here. And my neighbors next door took the kids off of the swimming pool and put them in the house safely. Zelf heeft Jerry afscheid moeten nemen van een goede vriend. De legendarische bluesmuzikus Clarence Gatemouth Brown, die naar Texas vluchtte. Na de orkaan kwam Gatemouth zijn 3 huizen aan de bayou inspecteren, maar overleed vlak daarna aan een hartaanval. His backyard was secluded, and he had this big, beautiful wooden deck that was 2 stories high that overlooked this natural marsh, and he just loved it. And he'd pick up his guitar and he'd just start picking and playing, or he'd pick up his fiddle and you know, he'd just start playing. I said, "What you playing?" He goes, "Nothing, just playing." "You're not talking," he goes. "I'm just playing," you know. So he was just, I don't know. I miss him, and I'm sorry that we lost him. He was a nice, wonderful man. Half weggezakt in de drassige grond staan de Cadillac Coupe de Ville en Buick Riviera van de blueslegende. Op het achterraampje van de Cadillac is het logo van Gatemouth aangebracht. Het liefst zou Jerry beide klassieke auto's willen restaureren, maar de verdeling van de erfenis van Gatemouth is nog steeds niet afgerond. In New Orleans trekt het dagelijks leven langzaam weer aan.
Zo'n 80% van de stad heeft onder water gestaan. Maar het wereldberoemde French Quarter is gespaard gebleven. Zo ook het Café du Monde en Jackson Square, het centrale plein met haar kunstenaars waar steeds meer toeristen zich melden. In de hal van een voormalige bierbrouwerij in het French Quarter verkopen Kurt en Carmen Dorel, broer en zus, eigen ontworpen t-shirts en sieraden. Na een gedwongen evacuatie naar Baton Rouge, die 6 maanden duurde, zijn ze terug in de stad. My particular business wasn't damaged as far as physical damage was concerned, but there were no customers around here to make any business from, so. Is there, if I may ask, for any form of compensation? Because Carmen, your sister, and you had to shut down for at least 6 months. No, we didn't get any compensation or anything like that. But luckily we didn't have anything damaged. But we weren't in business for a time that we normally would have been, so we lost that opportunity for income during that period of time. Hun moeder Vicky overleefde de Japanse bezetting van Indië en aansluitend de Indonesische revolutie. Of course, we don't have to deal with what she had to deal with, so it makes it that much more easier for us to understand how we shouldn't just sit down and hope for an easy time. We should take whatever time we have and make the best of it, and move on from there. Just don't cry about it. De wederopbouw van New Orleans is inmiddels in gang gezet. Maar vlak daarbuiten ligt het gebied waar het oog van de orkaan recht overheen trok. De kuststreek van de staat Mississippi toont een intens treurige aanblik. De meeste drijvende casino's voor de kust, die het hart van de economie vormden, zijn verwoest en het is nog steeds niet duidelijk of ze herbouwd kunnen worden op het vasteland. De meeste woonhuizen langs de kust zijn weggevaagd. Zo ook het stucco-huis van Max van Noorden in Long Beach. De oceanografisch tekenaar bij de Amerikaanse marine vluchtte op het allerlaatste moment met zijn gezin 30 kilometer landinwaarts. Van zijn huis zijn alleen nog de fundamenten over. We've got nothing left here. We lost our house. We lost everything in it. All the things we had from Indonesia are gone. I was stationed in Indonesia for 5 years, so we had lots of artifacts there. Op zijn meegebrachte laptop laat Max foto's zien van zijn voormalige huis, voor en na afloop van de orkaan Katrina. Well, my plans are a little bit conflicted. I don't know whether to rebuild here or move somewhere else inland from the sea. I kind of want to rebuild here. Of course, we'll have to move, or we'll have to build higher now, higher house. What are the new regulations, the levee or the... We have to go up, I think, from my elevation, at least 5 feet. I believe that's the new regulation. So I was thinking about just might as well go up about 8 feet, which allows me to park a car underneath the house. Troost put hij uit het levensverhaal van zijn moeder, die de Republiek Indonesië gedwongen moest verlaten. Something very similar happened to her when after World War II and the revolution in Indonesia, all the Indo-Dutch had to leave and lost everything, all their possessions and property. And to her, she kind of explained that to me, that these things happen in life, and things get better. Is that a comforting thought for you? I think so, yes. And is it easy to explain to your wife and children that this is what life sometimes? I think they learned a good lesson in life. I think they did, and carry on in their lives.
Tot de Indische getroffenen behoort een kleine groep alleenstaande vrouwen die anoniem wenst te blijven. Metallurgisch ingenieur in rusten Ben Wiegers, woonachtig in Wilmer, Alabama, heeft zich ingezet voor een speciale collecte voor deze slachtoffers. De Indo's die dus eigenlijk het meest hebben geleden, waren de Indo's in New Orleans. En dat zijn ruwweg ongeveer 6 mensen. De meeste van hun zijn singles, maar ik geloof dat er 1 koppel bij is. Via het maandblad De Indo hebben we een bedrag kunnen verzamelen van alle Indo's hier in Amerika, als wel van de Indo's in Holland. En zo hebben we hun een bedrag kunnen geven. In Los Angeles is de Indische markt in de voorstad Duarte een van de centrale ontmoetingsplaatsen voor de grote groep Indische Nederlanders die begin jaren 60 naar de Verenigde Staten zijn geëmigreerd. Ieder van hen reageerde spontaan op het initiatief voor een inzamelingsactie. We Indos in America, we don't see each other too often because of the distance. It's too far away. But we are connected, like we tell you. If somebody is in moeilijkheden, hop, daar zijn we. Donation. Ja, brand new, staat daar. De actie is gecoördineerd door René Kreutzburg, uitgever en eindredacteur van het internationale maandblad De Indo. Het gele tijdschrift heeft zo'n 3000 abonnees in de Verenigde Staten, Canada, Australië en Nederland. Vanaf de eerste oproep stroomden de donaties binnen. De bijdragen kwamen binnen en inderdaad, de kleinste was $25. Ja, de meeste waren 100, sommige waren 200. Dus hebben we totaal, na verloop van zoveel maanden hoor. We zijn dus in oktober begonnen, of was het september? Ik heb het hier, ik heb alle dingen. Ja. Zijn we begonnen en we hebben uiteindelijk 15.900 gemaakt. Het maandblad is in 1963 opgericht door Charlie Robinson, de voorvechter van de Indische cultuur. Charlie heeft dat ook steeds willen promoveren. Hij zei, jongens, wij moeten eens saamhorigheid maken, hoe dat creëren. Wij moeten het, we zitten wel een beetje te schelden op die Hollanders die in de kroeg zitten. Maar in die kroeg bepraten zij allerlei dingen, onder andere politiek en dergelijke. Wij Hindoes, als wij bij elkaar komen, we praten over auto's en over eten. We hebben dus erg veel gemeen wat onze achtergrond betreft, voornamelijk natuurlijk dat wij, zoals er even die opmerking werd geplaatst, wij voelen heus wel, we hebben geen land waar we naartoe kunnen. We hebben niks. As you can tell, just being in New Orleans used to be a wonderful city where people are very relaxed and easygoing, and they drive easy. They never even blow their horns. It's not like the Netherlands where you drive around real fast and everything. People were just easygoing, very deep south, and very polite. For the last 8 months since the storm, that's no longer true. Het is een begrijpelijke verandering, want het herstel van de stad neemt inmiddels al maanden in beslag. Toen er een tsunami was, toen kwam er hulp van Amerika. En, de hele wereld. Van de hele wereld. En ieder stak zijn handen uit. En het werd gewoon opgeruimd. En nu zitten jullie daar in Amerika. Dit is Amerika. Wat is er verkeerd met jullie? Waarom zitten jullie nog in de rommel? When you think about how United States responded to the tsunami that took place in the Far East, close to Indonesia, you know, part of Indonesia. Yeah, and how quickly we responded in the rescue efforts and delivering water and delivering foods. We didn't get that here. This is our own country. And we left people on highways dying because we couldn't get them water. Or we didn't get them water, we didn't get them food. And today, it's 8 months later, we still have absolutely no protection whatsoever. We have sent our delegations to the Netherlands to learn from Nederland how their 1,000-year plan is working and preventing floods. And here we are working on a 100-year plan and we don't have it. Katrina heeft ons
kwaad gedaan, maar niet helemaal kapot gemaakt. Ja, want ik vind die upheavals, you know, in Indonesië en zo, in het kamp en tijdens de Persia-tijd, veel erger dan dit. Want dit is iets dat zo vlug voorbij is. En daar, you know, tijdens de oorlog, jaren is dat gebeurd. We zijn niet naar school gegaan. In 42 in maart was de school afgelopen voor ons. En we zijn uit het kamp in 47 pas gekomen. Dus we hebben 5 jaar geen school gehad. Want voor ons zal het niet zo lang duren, maar voor de stad zelf zal het wel een 10 jaar duren voordat alles weer min of meer normaal wordt. Ja, pre-Katrina situatie, dat duurt nog een aantal jaar hoor. Denk ik. De vraag is natuurlijk ook of bewoners terug willen komen en kunnen komen. Velen kunnen niet komen. Ook mensen die, niet alleen mensen die in de projects wonen, hoe noem je een project? Sociale huisvesting. Ja. Maar ook mensen die die hun eigen huis hebben. Yes, let me tell you something. What I'm going to do. De Lower Ninth Ward maakt deel uit van de St. Bernard parochie. De laaggelegen wijk naast de dammen is de zwaarst getroffen wijk in New Orleans. Een jaar na de orkaan is een groot deel van de bewoners nog steeds niet teruggekeerd en is evenmin begonnen met de renovatie van de verwoeste huizen. Yes, and leave this town to you. Toch wordt er hoop gekoesterd. Hoop op een spoedige wederopbouw van de stad. Er is zelfs een symbool voor. De Franse lelie, oftewel de fleur de lis. The fleur-de-lis actually came from the lily of France when the French first came to New Orleans to occupy it, and they had put it on everything from jewelry to furniture as well as the architecture, and it's been with our heritage ever since that time. Ever since the hurricane Katrina, it has been commonly associated with rebuild and regrowth of New Orleans. En met de wederopbouw komt hopelijk ook de economie weer op gang. This place is usually packed year-round. And it does have its slow points, but most of the time it's packed with tourists, and it's a place that's known worldwide. We see the world here. I meet people from, Holland frequently, from Europe, Australia, Southeast Asia, Asia in general, so I just know the feeling of this place, and it's a 24-hour party place. Alright, man, I'm gonna try to keep this documentary. Next time, leave, stupid. I don't even think I saved my golf club. Alright, we'll see you later. Maybe.